De Surinaamse Postspaarbank, de SPSB, heeft gisteren haar eerste pinautomaat in het district Brokopondo in gebruik genomen. De machine is in een samenwerking tussen de bank en NV Grasalco neergezet. Zowel de bankdirecteur, de districtscommissaris van Brokopondo, Kenya Pansa, als de plaatselijke gemeenschap vinden in gebruikname van de geldmachine een mijlpaal voor het district. Kromosuto benadrukte in zijn toespraak dat de SPSB op meerdere locaties in verschillende districten zichtbaar probeert te zijn. Volgens hem doet de bank dit niet zomaar. Ik denk dat het deze maand zal zijn dat we financiële bijstand, AOV en straks ook de vergoeding voor de dignitarissen via de pinpassen zullen doen. En vandaar dat het belangrijk is dat we ATM's hebben. Als het niet van SPSB is, is het van andere banken. Maar wat wel zo is dat de pinpassen dan bij alle ATM's te gebruiken zijn. Dat ze bij alle point of sale plaatsen te gebruiken zijn. We zijn daarom ook blij dat we in Brokopondo de ATM mogen plaatsen. Onze andere collega Finabank is ons voor geweest, heb ik begrepen. In Klaaskreek. Assembleelid Wendel Assadang is ook blij met het nieuwe pinautomaat. Hij riep de plaatselijke gemeenschap op zuinig om te gaan met de ATM. Desmaf Brokopondo na SPSB eigenlijk potas aan dit jaar zo, maar na SPSB ai. Voor de directeur apprecieert de moros aan in Brokopondo, dat want tak u uno mos jeb ding ondersteun sa den doet ide. En ook de drego aha no misa ni alanti dus mine bomu wisi kosi u Egypte efani teken mine Brokomi ede watan of mi. Naf oefening. Hoe hebben manier dat die stappen over voor dat die koester. We zijn nog veel, maar koester zijn we er maar. Vandaag is het een pinautomaat in Centrum Brokopondo van SPSB. En 25 augustus, eerste steenlegging bank SPSB en goudopkoop Grasalco in resort Bronsweg. Dus uw district is in opmars? Ja, en er zal nog meer op Mars zijn, want het is een district van rijkdom, groei en talent. Dus we zijn aan het groeien. Districtscommissaris Kenya Pansa en daarvoor assembleelid Wendel Assadang. Ze zijn beide blij met de pinmachine van de Surinaamse Postspaarbank die gisteren in district Brokopondo is geplaatst.